Het wie een onrustige week voor Cambuur. Juster moesten de Ljouwerters op bezoek bij Almere City. Een wedstrijdverslag van Ando Faber. Het wordt voor Cambuur de wedstrijd van de miste kansen. Eerst is het hier Martijn Barto die de bal krijgt. Stuit op de keeper en dan Xander Houtkoop. Vaar Sagoert een leeg goal, maar hij shit de bal oer. En dit is het verhaal van de wedstrijd. De kansen die er net ingaan. Hier krijgt Isaac Calon een mooie paas van Virgil Narsing. Hij zit 1 op 1 met de keeper, maar die komt goed uit. En Calon shit de bal Chin Giel Kramer op. Op een grote kans voor de Ljouwerters. Dan in de tweede helft is het Kevin van Kippersluis die alleen nog voor de keeper verschijnt. En hij weet je net te scoren, toch de bal Chin Kramer op te zitten. Cambuur is in de omschakeling gevaarlijk. Zei ik nou, maar Kevin van Kippersluis die hier de bal krijgt. Shot aan de linkerkant de romte bij Houtkoop. Komt mij de voorzet op Alvin Daniels en die shit de bal krijgt voor de goal Del. Op een neiging goal voor Cambuur dus. Aan de orenkant krijgt Almere City dan een vrije trap. Kelvin McIntosh. Cummins, de nijkeeper. Oh, hij liet de bal los. Dennis van der Heijden, hij is de vlucht bij. Maakt het de 1-0 en Erik Cummins gaat in de fout. Rust er een vloek op Cambuur en keepers? Nou, ik wil niet daar de nadruk op leggen. Ik wil meer de nadruk op leggen dat wij 7 kansen hebben en geen doelpunt maken. En dan krijgen we inderdaad vlak voor tijd ongelukkig tegen. Dan is het nog wel positief dat je mentaal opricht en zeker in deze situatie 1-1 maakt. En die 1-1 die komt op naam van Daan Boerlagen. Met deze fantastische pegel maakt het hij de liekmaker van Cambuur. Likas verliene wieken scoort Daan Boerlagen dus op een ei. Hij weet het net wol te vinden. Dan in de slotfase krijgt Almere City nog een kans met Farnold die in de blessuretijd op de peel zit. Daar komt Cambuur dus echt nog goed bij. Het bleef in Almere uiteindelijk bij 1-1. Ja, je kon wel zien dat we vandaag echt als een team speelden, echt een plan hadden en ja, voor elkaar door het vuur gingen. Dat niet alles lukt, ja, dat is jammer, maar je zag wel echt een hecht team, denk ik. Ja, ik denk als je met de rust 0-2 omdat je een hele makkelijke avond hebt en dat had natuurlijk gemoeten. Dus dat betreft is het toch wel een heel vervelend gevoel.